Privacy. Wij willen er deze dagen haast mij deersmieden. Facebook, Google, WhatsApp. Het lijkt het wel of privacy alle dagen in het nijs is. Maar dat het benammen een zaak is van de grote techbedrijven. Ja, oké. Privacy is echt naar het hoes gegaan. Of de hichte van het salaris dat alle mannen op de rekken stwart wordt. Maar de nieuwe privacywetjouwing gaat verder als dat. Volle verder. ZZP'ers, ondernemers, squallen, sportclubs hebben van morgen af alle te krijgen met de nieuwe algemene verordening gegevensbescherming. De nieuwe wet vreegt mensen en instanties om maatregels te nemen om persoonlijke gegevens beter te beschermen. Bijgelijks haar naam, adres of rekennoemer. Maar ik heb foto, godsdienst, burgerlijke steert of medische gegevens. Alle organisaties moeten tenij een privacyprotocol hebben. Hierin, wat komt te staan, welke gegevens er samelen worden, voor hoe lang en wat er mee bad. Mensen moeten taststemming aan voor het verwerken van die gegevens. En zij moeten de mogelijkheid hebben om die taststemming ook weer in te loeken. Houden organisaties en instellingen haar net onder de nieuwe wet, dan volg je boetes. En die kunnen in de slimste gevallen in de miljoenen rennen.